we estamos en el Sixth Island Wound Care Symposium. Zeker met ons organiseren 5 vezes cada zeker de 16 jaar. Het is een symposium que nós eigenlijk organiseren cada 2 anos, pero door COVID nós skip de 6, agora que é de 6. Nós na Renaissance Convention Center, het is 2 dias. Ayer estava tem pari tópico op interessante over de eigenlijk conta cuida herida, pero também nós sim de psicoloog conta handle herida psicológico. Que estava todo interessante e inspiring para membro que aqui não. Nós temos grupo hopi variar. Goed, consistie die zuster, verpleegkundige, dokter, otro kunt eigenlijk de area veel die medicina, je kunt traten ku herida of kunt een affiniteit ku herida. Als ziekenhuis investeren we heel veel in mensen en we doen dat om onze visie mogelijk te maken. Accessible healthcare for everyone without compromising on quality. En dat doen we eigenlijk met 4 kaders. En dat is 1 is eigenlijk een financial sustainable huis zijn. 2 is kwaliteit, dat we investeren in kwaliteit en innovatie. En 3 is onder andere continuous learning, dus dat we investeren in opleiding en scholing voor mensen om kansen te bieden door te blijven groeien. En 4 is hospitality, service naar onze klanten, dat zijn onze patiënten, maar ook onze cliënten bij de bloedbank bijvoorbeeld, maar ook natuurlijk onze eigen medewerkers. En een wondcongres wat vandaag plaatsvindt, of eigenlijk vandaag en gisteren, is nu de 6e versie. Elke 2 jaar vindt het plaats. En laat zien dat we daarin investeren en ik vind het ontzettend mooi om te zien dat het ook lukt. Meer dan 200 mensen waren hier de afgelopen dagen om te leren. Heel veel nieuwe dingen op te doen, informatie op zich te nemen. En uiteindelijk om het mee terug te nemen in de praktijk, zodat we nog betere zorg kunnen geven aan onze mensen. En dat we ook samen dingen doen die gewoon effectief en goed zijn voor onze mensen. Bom, tá bom. Para nós queda na altura dos guidelines da Novo. E eu irei por área constante cambio. E tá bom para nós como doctor de nossa educação contínua, há a informação necessária e atual também. Mita queda bem, porque cada área de curso na novo, então comita experiência mais opiniões e mita sim mais opi, especialmente de herida, mita gosta mais opiniões e me quer sa opi mais de herida, então aqui não bota sim. Então, para mim, iba caminha com muita traga. Me quero agradecer a sponsor que ajuda-nos para lograr o symposium aqui. Me quero agradecer ao time de Wound Care Clinic que assinam um esforço para organizar coisas que nós temos mais que 2 anos que abing o symposium de 2 dias aqui. Me quero agradecer também ao hospital que suporta nos nessa aqui e tudo que atender a meeting aqui para assim virar succesvolle meeting.